What's up guys, het is je boy Jetter hier. Welkom bij deze nieuwe video op mijn kanaal. En vandaag gaan we iets doen en ik heb eigenlijk geen idee wat de fuck gaan we doen? We gaan TikToks kijken. Ik heb een kanaal gevonden genaamd TikTok Comedy. En zoals jullie weten, je boy houdt wel van een beetje comedy. Haha, lachen, humor, yeah. Goeie, leuke, relevante humor. Vandaag gaan we reageren op TikToks ofzo. Ik heb hier een compilatie gevonden van 15 minuten. Vraag me niet waarom, maar de laatste tijd ben ik echt heel veel TikToks aan het zien. Gewoon zo in de avond waar ik niks te doen heb en mijn eigen existentie begin af te vragen. Dat ik gewoon even snel op YouTube ga en TikToks bekijk, want I don't fucking know. Het komt in mijn aanbevolen en it's kind of entertaining actually. Dus we gaan kijken. Laten we gewoon starten, want de intro doet toch al veel te fucking lang. Start. Hoi, hoi, zit me? Je daar? Oeh, wat is die allergie, hè? Shut the fuck up met T-series shit. Toch, want is ik het? Gaat dit allemaal T-series shit zijn? Of dit is allemaal Indisch shit of wat? Ja, dit is allemaal Indisch. Ik heb heel goede research gedaan. Genie Wijnaldum. Genie Wijnaldum. Sorry. Mijn innerlijke Liverpool fan kwam daar boven. Hey yo, my friend was born without a tongue check. What it really means to live like golden. Yo, that's fucked. Oh, so you're drinking out of a metal straw, huh? Yeah, Seven Planet. But it's a plastic cup. I don't care about the whole planet. And I oop. You're my waffle home. That shit awesome as fuck. Wow. Okay. Nu wou ik dat een waffle house in België hadden, had ik die joke ook gemaakt. That shit awesome as fuck. God damn. Boss, please take out your homework ready for me to collect. Miss. Yes? Should I get in trouble for something that I didn't even do? Snap je? Zou ik een probleem moeten komen als ik niks doe? No. Ah, want ik heb huisplicht. Ah, funny fucking meme. Ah, comedy. Leuke, grappige, relevante grap. Haha, leuk. This is dude perfect. Dude, you're perfect. Nothing about you is wrong. I've been like thinking about you for months, dude. I just want you to know, you're my soul and I'm your mate. If we could just harvest some seeds together, dude, I'd be fired. I was thinking the same thing. Dude, you're perfect. Can we have an F in the chat? Can we have a kleine F in the chat for a fallen soldier? You're taking a video of yourself driving no. Fast? No, it's just the exhaust is loud. No, you're driving fast. Come on. I'll call the police if you keep what? Doing it. Okay, we're done. It's not safe. Okay, we're okay? Done. We're done. Sorry. Really, please, when you're parents, you'll understand. Okay, I understand. There's kids play right up here. Okay, I mean, apologize. Please, ridiculous. I apologize. Think. We're sorry, my bad, we're sorry, my bad. So basically, okay. Guy was zo van, we have the fast car, we hebben de Audi RS7. En we gaan altijd herschooien op de baan. Vrouw was zo van, hey, matskoos. C'est dangereux, c'est le dangereux. We zijn kinderen op straat, het is gevaarlijk. En wat zeggen de guys? Ja, yeah, that's a Karen. That's a Karen. Gast, kijk, dit snap ik niet, right? Ik snap, er zijn van die irritante vrouwen en het is van die Karens, right? Ik snap het. Maar zij is natuurlijk gewoon fucking, noemt het. Jij is er ook bang omdat ze weet dat er kinderen op die straat spelen. Like, er is. Wat is het punt van daar tegen in te gaan? Ik snap mensen niet. What's the fucking point? Like, she's right. It's fucking dangerous. Stop. Stop met de altijd herries in de RS7. I can't do this anymore. I'm tired of you going behind my back. I know you're with Natalie. What are you talking about? I'm with Max. Stop lying to me. She's on your story right now. Babe, she's here with Max, not me. I'm waiting for her to leave so you can play Call of Duty. And that's why she was on your lap. Okay. It was a joke. I'm done. We're over. No, please don't do this, babe. I love you. If you love me, you wouldn't have done this. I'm tired of being your here or there. If you really love me, you would have said no or not put yourself in the situation in the first place. We're done. I'm done. Don't talk to me. And then this man had the audacity after he says he loves me. Ja, ik wist het! Ja, ik was aan het wachten! Ik was aan het wachten! Oh, yes! Oh, ik zag de hele bericht en ik dacht zo van, waarom geeft zij haar private conversations? Er moet wel iets gebeuren. En ik was al keihard aan het wachten van wanneer gaat hij het doen? When is he gonna send the Let's Play 8 Ball? Fucking hell.
vibe off is. Heeft hij dat daadwerkelijk getweet? Dat is wel goed. Dat is wel funny. Ik snap dat zo, like legit, zo Justin Bieber en Selena Gomez zitten zo massaal hun muziek te promoten. En Roddy Ricch is zo van, TikTok does it for me. So my name with yellow hearts. The favorite color like the... Well, to be honest. Aan tafel is het enige waar dat Tottenham Silverware gaat vinden. Vond deze video leuk, dan op like. Wat kan je beter zetten in de reacties? En ik zie jullie later, mensen. Laters. Koop mijn merch of zo. En join mijn Discord. Want dat zitten niet zo heel veel mensen in. En mensen plagen dat hij actief is. Terwijl dat nooit meer op mijn bedoeling was. Ik ben een alien in België, Amsterdam. Audi Jordan zegt no jazz, dus ik pull op met een dam. Abalia, kom niet uit Scheveningen, ben geen mosselman. Geen mosselman, maar je weet, ik kijk uit die mosselman. Uit een schelp, pak de trein naar Oostende, pak een boot. Spring, ik ben spring nu in Nederland en ik ben geen idioot. Ik heb een boot, maar koppers staat door het